Het Hutravenspark krijgt vanaf 2027 een complete metamorfose. Als je zaken vernijen, is het goed om echt de historie van zijn plek te weten. De historische vereniging Noord-East-Friesland had een opdracht van de gemeente Noord-East-Friesland onderzoek doen naar de historie van dit gebied in Dokkum. Arone Wijsje hebben Warner Banga en Pieter Haan hier wijdwijdig over verteld in de IJsherberg in Dokkum. Bij ons oorscout is Pieter Haan. Goedemiddag, de Haan. Ja, met je. Ja, Arone Wijsje een bijeenkomst over de historie van het Hutravenspark. Wie er wat belangstelling? Het weer voller dan we ooit verwacht hadden en hoopt hadden. Ja, hè? Ja, er waren meer dan 150 mensen en we een schat van een dikke 50. Nou, dus het weer een volle bak. Dat weer volle bak, ja. Inderdaad. Nou ja, de gemeente heeft hem vragen om deze jongen te organiseren, toch of net? Ja, de gemeente, het projectgroep van de gemeente die dus het park vernijing begeleidt, of eigenlijk regelt, die had dus vragen om een onderzoek te doen naar de historie. En dat weer van het mei al, of in mei weer het al, en waren we op vakantie, we waren er bang. En ik ben bleu. En toen hij mijn vakantie berom kwam, toen hebben we het verder oppakt en hebben we het uitwerkt, want er was een deadline. We moesten van september het inleveren bij de gemeente. Dat is wel je wat krap, maar het is al je boslagen. Ja, want dit onderdeel, de historische jongen, of dat je hem verteld door is, dat zit inbed in het hele proces rondom de ontwikkeling van het Hutravenspark. Ja, het zit er helemaal inbed. En uw opdracht, of uw vraag, wie als wij het onderzoek doen wonen, het presenteren wonen in een boekwerkje, een brochure van 60 bladzijden. En dat we aan de hand ervan echt nog eventueel belangstelling hier om een lezing te doen. De gemeente had dat, die projectgroep, die had het georganiseerd. Ja, en dan is het natuurlijk al even afwachten dat de meesten belangstelling hebben. Ja. En dat weet je van tevoren net. Nee, maar die belangstelling die ja, dat weer Nou, kun je een beetje kwart uitleggen van hoe zit het bij de historie van het Hutravenspark? Want dat is al een heel oud gebied volgens mij. Ja, het is een heel oud gebied. En het gekke is, het is eigenlijk altijd Boetendokkum-West. Maar het weer ons dongere deel. Tot 1924, 25 weer Dokkum binnen de stadswallen. En dit hele gebied van 4 hectare grut bij de voetbalveldenlijn en een keertsvereniging, een tennisvereniging, dat weer ook ons dongere deel. Dus we moesten ziek in ons dongere deel. Als we helemaal waarom gaan in de tijd, naar het begin, dan weer het hele gebied weer eigendom van het klooster van Dokkum. Het klooster van Dokkum wat op een markt stier. Die hier een prachtig gebied en echt dit gebied. En toen Friesland de kant van Willem van Oranje koos. Dus eigenlijk de katholieke kerken afzweren. Toen had de provincie, steeds met de provincie, had alle katholieke bezittingen in beslag nam echt de kloostergebieden. Dus al dat terrein ben in handen van Friesland kwam, van de staat Friesland. En die ben stadig gewoon weer verkocht. En zo is dit gebied een keer weer in handen van particulieren kwam. Dus de historie is wel bekend vanaf, zeg maar, 1580. Ja, want de naam Hutravenspark, waar komt die bij? Nou, er is een mooie tekening van de Waalse Furie. En die is toen Dokkum innam is. En dan show je op die tekening je soldaten soort voortrennen bij de Hutravensdieklans. Maar daar komt het dus net bij. Net van de vluchtende soldaten en burgers. Het komt eigenlijk bij van de hutterijderijen op hinders. Die in de 18e en 19e eeuw plaats vonden. En die vonden plak daar op het gebied waar nou... Die gingen over de Hutravensdik, draven die hinders, ruiten erop, ongezadeld vaak. En daar uiteindelijk stamt daar de naam bij. Want ja, je had er wel meer wat... Ja, de IJsherberg die keer vanzelf weg, maar die wie er in die tijd ook al? Of? Nee, de IJsherberg is een moderne naam. Eigenlijk in de winter wie elke herberg ontwetter wie een IJsherberg. Dat jij dat gewoon bij strieën op het ijs en dan koersen maar reden zo naar de tapta, vol tanken en weer het ijs op. Hopelijk, altijd slagen. En dat weer bij deze herberg extra. Het gekke van deze herberg is dat Dokkum had 4 toegangswegen gehad. Dit weer de laatste herberg die bij een toegangspoort kwam. En dit is eigenlijk een herberg die krijgt naar Santje 100 kwam. En net een herberg, maar een smederij. Het was een smederij. Verder stier direct niks. En Staregon is een herberg geworden. Dus eigenlijk de verwachting van de mensen, dit is een oeroude herberg, die klappen dus echt net. Krijg zo'n oren feiten in het park die echt net klappen. Ja, want daar ben ik eigenlijk best van nieuwsgierig mee. Je had daar toch wijdwijdig onderzoeken die nou, het boekje leidt hier. Ben je bij dat onderzoek ook nog aparte of bijzondere zaken zien kan? We zeggen, dat wist ik helemaal niet. Want jou bent er wel meer met wandelen, maar dingen die nieuwsgierig binnen? Nou, we hebben nog gevonden en ik ben het al in oren de tijd. Dan dat vult net. Maar als ik het er even uitpik. Ja. Het huidige tennispark, dat heet het Sjoek Ommerhof. En zei ik altijd dacht, van waar komt die naam als Sjoek Ommerhof bij? Maar dat is een
hele oude naam. Die begint al in 1640. En dat weer een pleziertuin. Met bomen en plantages en een enterijboomkwekerij, een simmerhoeske. We kennen die hele geschiedenis vanaf 1640 ongeveer tot de dag van Joert Valge. De tuin is al lang voort. Dus een bijzondere tuin. Een oording is dat we echt een tuinvoer gaan met een visvijver. En die tuin heette de Berg. Dus dat weer een soort pleziertuin op een plak waar het in ooit dacht hij dat er een tuinwest weer. En dat had een hele bijzondere tuinwest, waar dus ook burgemeester Veenstra van Ljout eigenaar van West is. En burgemeester Veenstra, dat weer een hele belangrijke man voor de stad Ljout. Die had qua infrastructuur had hij een hele grote budget. Dus dat weer heel bijzonder. Een visvijver en een pleziertuin met een simmerhoeske en die neem je de Berg. Nou, dan kan je bedenken van je graven de vijver uit. Je maakt je een soort bergje erbij. En dan krijg je een soort Engelse landschaptuin idee. Ja, en dan komt natuurlijk de grote vraag waar iedereen op zit te wachten. Waar komt de naam de Brokmuiwaai? En we gaan nog Johannes de Richter, de onbekende dichter. Die zelfs door Gerrit Komrij, de bekende auteur, neemt wat in een van zijn boeken. Dus het houdt net op. We hier nou tijd te kwart. Oké, dus er zijn best wel een heel soort nieuwsgierige dingen naar boven komen. Want ja, dat wordt volgend jaar beginnen ze volgens mij met de herinrichting van het gebied. Wordt er dan echt rekening gehouden met de historische context en hoe show je dat dan weer waarom eventueel? Ja, dat hopen wij. Ja, en wij zijn geen plannenmakers. Dus ja, dat is wel een dingetje natuurlijk. Ja. De plannen van die ben net, die stroken net met de historie. En die IJsselberg die staat er. En er staat het Kalkhuiske, dat is particulier bezit trouwens. En er is een sluis. En die blijven al je wel staan. Maar de oren bijzondere dingen die we voelen gaan, die zullen al je wel verdwijnen. Maar misschien komen de namen toch wel weer waarom. In bepaalde delen van het park. Ja. Dat ze de namen broeken. Nou ja, hier krijgt ook een mooie tuin. En in mijn beleving, je kent hele plannen net. Ja, maar of er nu net alle details. Maar ja, het wordt een parkachtige setting komen, toch? Ja, het wordt een parkachtige setting. Wij moeten dus wel behinden tot de historie. En we moeten net denken over de invulling. We kunnen alleen nog het rapport lezen en zeggen van Saviert. Ja. En kunnen ergens rekening mee houden. En dat kunnen we nog een keer benadrukken. Maar wij moeten net op een stoel staan van de politiek en van de ontwerpers. Dat moeten we beslist net doen, want dan beginnen dingen rond te rennen. Ja. En dat wil ik net. Nee. Maar dan begin je net dingen te redeneren en dat mag je gescheiden houden. Ja, maar het zou wel mooi wezen. Ja, als het zo'n oud gebied in Dokkum en de historie waarom komt. Dus het denk ik dan, als je goede plannenmakers had, dan moet je daar gewoon refereren kunnen. Ja. Maar ja, zo zit de wereld net helemaal in. Je had net even stiekem in de jaren fluisteren van het ja, gaan we wel dingen, meerdere malen. maar er zit bijvoorbeeld wat misschien wel iets is om die dichter, Johannes de Richter, de dichter, die daar om 1860 gewennen. Ja. Een eerme wegwerker die 0 centen verdienen had bij de gemeente en die toch optreden moest bij goede burgers, neem ze toen. Ja. En daar gedichten voorlees. Nou ja, dat is wel heel bijzonder natuurlijk. En dat Gerrit Komrij, de auteur in een van zijn boeken, nog hoe deze man zit te praten. Dat is wel heel bijzonder. Dat is heel bijzonder. En het gekke is, als je nadenkt van uit die tijd uit die lange tijd, wie deze man nou zo bijzonder qua dichten, of wie hij bijzonder omdat het een wegwerker weer, met sjovele klein en die gedichten met wie hij als ware een aapje dat optreden moest voor de goede burgers. Oh ja. Dat is mijn vraag ook. Ja. Maar waar ik net een antwoord op weet. Nee, dus die bleef er even staan. Nou hebben we jou hier een prachtige, het is bijna een boek, hè? Het is, ik zou zeggen, een brochure, maar dan doe ik je echt een kwart. Mijn protohistorie erin, is die te krijgen of zo? Of hebben die u van de weken? Wij moesten een rapport initiëren bij de gemeente, bij de projectgroep, dat hebben we die in. En toen zijn ze vanuit die projectgroep, die had zijn van, we kunnen het wel even drukken, of printen of drukken. Ja. En dan kunnen we dat wel uitdelen voor de mensen die erbij betrokken zijn. En toen hadden ze letters zijn, als er dan animo is, dan doen we 50 extra. En dan lezen we die bij de lezing in de aanloop. Maar ja, als er 150 ben, maar 50 drukt, dan ga je te min. Dus gaan een list erbij lijn. En de mensen die net in een krijgen, die gaan intekenen en die krijgen nog in. Dus maatje ze extra. Oké, dus maar ze zijn net vrij... Ze zijn net vrij verkrijgbaar? Nee. Nou, dan hebben we hier een gelimiteerde uitgave, begrijp ik wel.
Hak wel in de gaten, ja. Maar het is wel het concept. Dus de laatste wijziging staat er net in. Hinder niks. Het is volgens mij genoeg informatie in. Pieter Haan, ik wil jou danken voor de taaljachting en de informatie over de omjouwing van het gebied in Dokkum, het Hudravenspark. Nou, graag gedaan.